Hoe lang is dat lien dat je op je niet gereden hebt? Dat is nog oranje. Stal van de kleine lien. Tjoe. Sally, Wonder en Rijntje. Sally. En daar is Yveske. En Yveske ben ik wat molken onder Jan. Een probeersel. Maar het lukt nog net echt. Hallo? Kom maar. Sally en Wonder. En Yveske en Rijntje. Hey, Piet. Oh, zij zit onder die kleefbaltjes. Hey Glendy. Hey Mario.
Uniek en korallen. Hallo? Wat was het? Woefke besto. Woefke besto. Hey. Ja. Yveske en Rijntje. Sally en Wonder. Uniek. Daisy. Nee, Glendy en Mario. Korallen. Dit ben Daisy en Peach. Sorry. Jik. Nou, ik ga zo heel snel naar binnen man. Oh, deze shit niet. Oh. Het ruikt echt best wel hut. En op zich ben hier het wel wend. Maar deze hier ben een beetje verwend. Tje maar. Oh, ik doe nou even eerst de voetjes naar binnen. Hier zal hij. Wonder. Rijntje. En Yveske. Je moet even wachten, ja? Ja, die kom eens aan. Die kind is hier. Nou kom. Waarom? Ja, goed zo. Die kant op. Nee. Hey Wonder. Kom maar. Goed zo. Goed zo, Sally. Kom maar. Oh.
Kom maar, Karanne. Goed zo. Ja. Goed zo. Yveske. En misschien drinkt ze een beetje molken. Ja. Goed zo. Goed zo. Oeh, met hem net vallen litten. Oké. Rijntje. Ik doe mijn best. Maar met 2 handen lukt het beter. Kom. Wendy. Mario. Piet en Daisy. Ja. Maar. Spidey. En Jannie. Sally. Uniek. Kom maar. Wat dorst.
Nou, kom. Kom eens. Nou, ik ben toch wel blij dat ze binnen staan.